een nieuw gezicht in het doel en een nieuw gezicht in de koel. Stel jezelf even voor. Ik ben Maarten de Fokkert, 21 jaar en ik sta onder contract bij Heerenveen. Ik hoor geen Fries accent, je komt niet uit Leeuwarden. Nee, gelukkig niet. Ik, met alle respect voor alle Fries hoor. Maar nee, ik ben geboren in de buurt van Rotterdam. Daar ben ik opgegroeid en ik woon nu sinds 2 jaar in Heerenveen. En je voetbalopleiding heb je ook in Rotterdam gehad, begreep ik? Ja, ik heb 9 jaar in de jeugd Feyenoord gevoetbald, dus eigenlijk daar gewoon mijn hele jeugdperiode afgewerkt. De enige keer dat je hier in de koel was, zei je, was een wedstrijdje van de A ooit een keer. Dus hoe vind je het? Ja, ik moet zeggen, het valt me absoluut niet tegen. Ik vind het, het draagt een mooi sfeertje met zich mee, een stukje nostalgiek. Vind ik dat je omlaag gaat. Dus ik ben wel een beetje onder de indruk eigenlijk. Wat mogen we van jou verwachten komend seizoen? Een hele hoop goede wedstrijden, hoop ik. Ja, kijk, ik kom hier om zoveel mogelijk minuten te maken en mezelf te ontwikkelen. Ik heb het afgelopen jaar bij de beloftes gespeeld en ik voel gewoon dat ik toe ben aan een nieuw podium. Dat VVV biedt mij die kans. Ze zijn afgelopen jaar tweede geworden en ik hoop gewoon dat we mee kunnen doen om de titel weer. En dat ik daar belangrijk in kan zijn. Dan heb je al wat informatie over VVV ingefluisterd gekregen van voormalig Heerenveen teamgenoot Jannik Wilsche? Heeft hij gewaarschuwd? Ja, hij heeft eigenlijk alleen gewaarschuwd voor iemand die heet Lucas, maar die moet ik nog ontmoeten, dus weet ik niet precies. En verder, ja, ik ken Moreno Rutte ken ik nog vanuit zijn tijd bij Feyenoord, dus die heb ik even gebeld. En die was eigenlijk alleen maar positief over de club, over de mensen hier, dus bij mij geen twijfels. Ik ben net naar huis gaan kijken en je gaat mooi in de binnenstad wonen, hè? Ja, ik ben een verschrikkelijk face-based. Nee, dat valt heel erg mee, maar ik hou wel ervan om een beetje onder de mensen te zijn. En het is gelukkig dicht bij het station, dus handig voor mijn vriendin. Zag er goed uit. Goed, dankjewel en welkom. Dank u. Alles is VVV.